Ja, daar ben ik weer terug van heel eventjes weg geweest. Ik had even geleden aangekondigd dat ik een YouTube-pauze ging hebben. Eigenlijk een YouTube-vakantie had ik het genoemd. Maar ja, het is natuurlijk helemaal geen vakantie voor mij geweest. Want de rest ging natuurlijk als een malle door hier. Zo met de baby, met de paarden, met mijn lesgeven, met de clinics. Dus ik heb het niet als vakantie gevoeld. Maar het heeft wel heel veel lucht gegeven. En in die tussentijd heb ik echt wel wat video's opgenomen. Want het begint allemaal weer een beetje te komen, zeg maar, met de paarden. Dat we weggaan, dat er dingen gebeuren op stal. Er is heel erg veel gebeurd. Dus het leek mij vandaag leuk om eigenlijk een rondje stal te doen. En een rondje accommodatie, zeg maar. Want ja, de winter komt er weer aan. Dus we hebben hier en daar wat dingetjes veranderd. De stal ziet er eigenlijk heel anders uit. Qua paarden waar ze staan en wie er nog staan. Dus ja, ik zou zeggen, blijf deze video kijken om alle veranderingen die in die tussentijd zijn gebeurd te zien. Ik loop nu de stal in. Ik ga even in het midden stilstaan. Hoor de stilte. Dit is een beetje wat er nu elke keer is. En soms ga ik gewoon hier in stal zitten bij een paard in de box. Of eventjes zo op een randje van het stoepje, zeg maar. En dan ga ik toch een klein beetje genieten van de rust. Ja, want het is gewoon heel stil op stal. Straks ga ik de camera omdraaien. Het is vandaag zondag 10 uur. Ik ga eerlijk zeggen, ik ga weer proberen fanatiek te beginnen. Maar ik merkte wel dat ik tussendoor dacht, zal ik vandaag een video opnemen? Dat ik dacht, ja, het komt gewoon heel slecht uit. Dus ik ga heel erg proberen. En iedereen is super lief geweest in de reacties onder de video van vorige keer. Dat ik zei, joh, ik stop er heel eventjes mee. Dat ze zeiden, super begrijpelijk. We snapten sowieso al niet hoe je het allemaal soort redden. Dus neem je tijd en als het een keer niet lukt, so be it. We wachten wel. Dus dat vond ik echt heel erg tof. Jullie zien, ik ben eventjes aan het ontbijten. Op Instagram heb ik hier al vaak wat over verteld en één keer in een video. Voordat ik heel erg ga schudden en uitleggen, doe ik eventjes de dop erop. Want dit zijn de, hallo, ja, dit zijn de maaltijdvervangers van Y-Food. En het is vandaag zondag en het is nu 10 uur. En vanmorgen was het zo gezellig met die kleine in bed. Dus ik heb eigenlijk niet ontbeten. Dus deze staan altijd in de koelkast voor drukke dagen, lesgeefdagen of ochtenden zoals dit. Dat ik denk, ja, ik moet wel echt eventjes ontbijten. Anders is het pas straks weer 3-4 uur voordat ik weer wat eet. Dus, nou ja, wat heel erg leuk is, wat ik ook leuk vond om gelijk in de eerste video een beetje als cadeautje te doen. Ik heb een kortingscode voor de maaltijdvervangers van Y-Food. Dit is de Alpine Chocolate. Deze vind ik heel lekker. Het zijn eigenlijk een soort van, ja, het smaakt als een milkshake, maar je hebt het gevoel, en dat is ook zo, dat je heel gezond drankje drinkt. Dus het is eigenlijk een hele gezonde milkshake. De strawberry vind ik heel lekker. Ook hadden we nou nog meer. Ze hebben iets met een koffiesmaak, die vind ik voor 's middags heel erg lekker. Want je kan alle maaltijden van de dag vervangen met deze, met dit drankje. Je kan ook verschillende groottes kiezen. Dus het is maar, ben je een grote eter of een kleine eter. Ik heb nu de kleinere flesjes. De vorige keer had ik de grotere flesjes. Daar deed ik dan eigenlijk heel lang over. Deze gaat gewoon in één teug, zeg maar, op. Wat het gezonde hieraan is, is dat het 26 vitamines bevat. Alle micro- en macronutriënten die je lichaam nodig heeft. En wat voor mij heel fijn is, want ik eet gewoon heel weinig op een dag. Omdat je natuurlijk aan de lopende band door bent. En je hoort nu ook aan mijn stem, ik ben heel erg hyper. Dus ja, zo ga ik gewoon tot 's middags door. Totdat ik denk van, oh, ik val bijna om. Waarom eigenlijk? Oh, omdat ik nog niks gegeten heb. Maar met deze ben je 3 tot 5 uur lang verzadigd. Hier onderin hebben jullie een kortingscode al zien langskomen. Ik zal hem ook even in de beschrijving zetten. Dan kan je via de website van Y-Food, die ik er ook even bij zet, kopieer, plak gewoon. En ja, geniet van die kortingscode. En dan zou ik zeggen, desnoods probeer je het gewoon heel eventjes. Maar ik ben heel erg fan. Dus, pardon. Rust. Want het is hier zo zen. We gaan eventjes door de stal heen lopen. Ze gaan straks allemaal naar buiten. Ik heb vandaag gelukkig hulp op stal. Dus ik kan eventjes de video mooi opnemen. De paarden goed laten zien. Maar ik ga de camera omdraaien. Want de stal ziet er een beetje rommelig uit nog. Maar dit is nu, zeg maar, de situatie. We hebben hier 1, 2, 3 en 4. Dit is het andere beeld. Daar zijn de 4 volle stalletjes. En als ik de camera omdraai, dan is het vrij leeg. En ik moet ook zeggen dat dat best wel een klein beetje zeer doet. Want hier stonden natuurlijk de ponnetjes.
Dan ga ik het gelijk eventjes vertellen. Want 2 weken geleden hebben wij afscheid genomen van Kai. Dat was ons chatje met die hele gave voorkuif. En die altijd in uitgestrekte draf zo aan het touwtje in staptempo naar de wei ging. En eigenlijk in passage in hetzelfde tempo terug. Dus het was een enorm leuk chatje. Maar de laatste periode, de laatste weken, ging het een beetje op en af met zijn gezondheid, zeg maar. En we hebben het heel erg lang aangekeken en eventjes gekeken wat hij nou precies had. Nou ja, elke keer ook zei de dierenarts van, joh, weet je, hij is ook weer niet zo slecht. Kijk het nog heel eventjes aan. En dan bloeide hij weer op. En meestal stond hij, als we op stal kwamen na het voeren, eigenlijk heel fris en fruitig zo te kijken. Maar toen was ik een keer heel vroeg, eigenlijk nadat hij net wakker was. En toen dacht ik van, ja, hij voelt zich gewoon echt niet fijn. Dus we hebben de beslissing genomen om hem in te laten slapen. Het was heel verdrietig, ook omdat het echt een hoofdstuk voor mij was die afgesloten is. Omdat ik, als ik hem zag, zeker in het weidje als ik aan het rijden was, zag ik altijd nog een soort dat Boefie erbij stond of Cento erbij. Ik heb ook echt 100.000 filmpjes dat die drie bij elkaar stonden en lekker aan het spelen waren. Nou, eerst natuurlijk afscheid genomen van Cento. Toen ik zwanger was, dit jaar al afscheid genomen van Boefie. Ja, ze hebben allemaal een heel mooi leven gehad. Maar ja, dit was eigenlijk een beetje het ponygedeelte en een beetje de pensionata's gedeelte. Ja, dat is gewoon nu helemaal leeg. Dus voordat ik een brok in mijn keel krijg, gaan we eventjes verder. Want dit is dan, zeg maar, weer het leuke waar ik lekker mee aan de slag wil gaan. Evita staat hier. Die heeft nog het geluk dat ze 2 boksen in 1 heeft. Ze vindt het geweldig. Zoals jullie zien is hier geen springkipje die Evita aan het terroriseren is. Het veulentje is weg. Anouk is er. Ik heb al aangekondigd dat jij even komt helpen vandaag. Super fijn. Nou, deze spetter slash ook een beetje terror. Want die begint een beetje te puberen, maar echt op een hele grappige, leuke manier. Maar ja, wel een beetje irritant soms. Dit is Luc, L-U-C. Kindje Luc van mij schrijft met L-U-U-K. Degenen die mij volgen weten dat dat allemaal een beetje langs elkaar was gelopen. Want toen ik nog niet was bevallen en niemand wist de naam, hebben we dit paard Luc genoemd. En mijn kindje heet nu ook Luc. Maar ja, dat is alleen maar heel gezellig. Magic, die kennen jullie wel. Die komt de laatste tijd heel veel op Instagram voorbij. Joe, kom eventjes. No way, Jose, denkt hij. En hier staat natuurlijk de allergrootste top van stal. Dianootje. En die ben ik echt weer helemaal op aan het trainen. En dat gaat heel erg goed. Ja, jij komt wel, hè? Oh ja, je wil geaaid worden. Ja, lekker. Dus we gaan nu eventjes aan de slag. En dan zien jullie straks weer wat meer. Nou, op stal zijn we lekker bezig geweest. Zodra er een knot op mijn hoofd zit, betekent dat we heel hard hebben gewerkt. Even kijken. Oh, het is ook een hele lelijke knot. Oh, het lijkt net een strikje. Nou, we houden het er zo in. Super gezellig. Ik loop alvast een rondje buiten. Het valt wel mee hoor. Maar het was vanmorgen bar en boos weer. Echt zo erg. We waren gewoon flits. Zo doef doef. Hé, hey, ik zie Koen en die kleine. En ik zie een poetsdoek in zijn achterzak zitten. Goed geregeld. Ja, die is aan het schoonmaken. Top. Helemaal top. Maar om verder te gaan was super slecht. Echt zo flits flits. En gelijk boom. Echt zoveel onweer dat gewoon de deuren trilden. Dus die kleine werd natuurlijk lekker vroeg wakker op de zondagmorgen. Maar dat geeft niet, want het was gezellig. Alles was hier helemaal blank toen ik ging voeren. Ik moest echt soort, ik had mijn sloffen aan, had ik niet moeten doen. Ik moest echt zo op mijn tenen helemaal soort moeilijk langs het kantje naar stal toe. Toen zag ik dat mijn vader al in de weer was geweest toen ik weer buiten kwam. Die heeft alles heel netjes en de grote even snel nog leeg gehaald. Die had lekkage binnen. Dat is het nadeel van een oude boerderie. Maar goed, dat is daar. Dit is hier. Jullie zien de bak al. Kerstel is iemand aan het aanvallen. Dit is nog steeds hetzelfde. Dit stond trouwens ook helemaal blank. Nou, deze bak kan er echt veel hebben. Dus zo erg was het. Maar dit is nog steeds hetzelfde. Nou, de weidjes daarachter. Ik ga even hoog staan. Die gaan we nu, zeker na vandaag, helemaal niet meer gebruiken. Wat we willen doen eigenlijk volgend jaar is de hekwerken wat beter weer, want al die sommige palen zijn ook echt een beetje broos. Dus we willen dat allemaal weer veilig maken voor volgend jaar. Dus daar gaat helemaal de schop in. Nou, deze paddock is normaal de longeercirkel. Maar we hebben het nu
heel professioneel met deze schrikdraadjes in tweeën gedeeld. Het was hilarisch. Ik was gisteren aan het lesgeven en dit hebben we dan vrijdag in orde gemaakt. En de paarden gingen in de paddock. Nou, die hebben staan snurken naar elkaar. Terwijl ze in de wei nog dichter bij elkaar staan. En hier eigenlijk met zo'n tussenstukje ertussen. Maar die snapte er helemaal niks van. Zeker die jonge beesten niet. Toen dacht ik, wat is het probleem? Maar echt, we hebben met z'n allen staan lachen. Wat een showtje was het. Ik wilde eigenlijk voorkomen dat dit echt een praatvideo wordt. Maar ja, ik moest heel eventjes jullie weer bijpraten, hè. Hoe gaat het eigenlijk met mij? Het gaat goed. Ik ben eigenlijk best heel erg aan het afvallen. En ik merk dat het nu een beetje automatisch gaat. Luc is nu 7,5 maand. Dus laten we zeggen, alle clichés zijn echt waar. 9 maanden op, 9 maanden af. En ik ben eigenlijk gaan sporten. Het gaat nog niet zo goed met mijn schouder na de blessure, na mijn val op de klep met Diano. Van de week naar de fysio geweest. Nou, schijnt je pees of je spier, of weet ik, ik luister ook maar half. Ik hoor alleen van, ja, het zit niet goed. Oké, maar bij een gezonde pees zou die in mijn schouder zo moeten lopen. Met echt minimaal, echt zo'n klein beetje een inhammetje. En in mijn verkeerde schouder loopt de spier zeg maar zo aan. En daar zit gewoon zo'n, nou, niet overdrijven, zo, echt zo, zo'n veetje in. Dus ja, hij is wel mobiel. Maar nu doe ik dit en dan weet ik dat ik straks 5 minuten last heb. Dus met rijden is het ook nog niet ideaal. Maar ik doe mijn best en het gaat hartstikke goed. Ik ben een beetje op mijn eten aan het letten, dus ik voel me ook fitter. Misschien merk je dat wel. Ik ben ietsjes, hoe moet ik dat zeggen? Mijn moeder noemt het altijd de grauwsluier. Nou, de grauwsluier is een beetje van me af, maar ik weet gewoon van mezelf. Want ik ben altijd chronisch moe. En dat zeg je snel al van jezelf. Maar bij mij is dat echt heel vaak onderzocht waarom ik zo moe en hangerig ben. Nooit echt iets voor gevonden. Dus het kan morgen weer helemaal zijn. Maar nu voel ik me eigenlijk heel fit. Ondanks dat het weer kouder wordt. Dus genoeg gepraat. We gaan de paardjes uit de molen halen. We hebben hier zo lekker nieuw zand in. Maar ja, dat heeft de storm van vanmorgen ook niet overleefd. Mocha, daar komt. Wie is dat? Evi. Ik kan die twee jessjes vaak niet heel makkelijk snel uit elkaar halen. En hier hebben we Danoontje. Hoi nou. Danoontje had vanmorgen een ongelukje met een ijzer. Die was er denk ik vannacht half op gaan staan. Dus die lag er een beetje soort half naast. Dus die hebben ik en mijn vader als professionele hoefsmede even afgepeuterd. Wat ging ik doen? Ik zit daarin te kijken. Is daar nog iets veranderd? Nee. Ach, mijn vader gaat heel schattig buiten zitten. Omdat het zonnetje schijnt. Oké, nou, ik ga de paardjes binnenhalen en dan ga ik wat vertellen over de paardjes. Allereerst heb ik hier Eve Koekpeef. Want Evita moet als eerste uit de molen. Want die heeft nog geen ijzertjes. Maar leuk om te vertellen is dat aankomende week Evita voorijzers krijgt. Want het is weer het zoveelste wonder wat Evita weer laat zien. Dierenartsen zeggen het, wij zeggen het, mensen die ons kennen en haar kennen zeggen het. Weer het zoveelste wondertje, want ik heb afgelopen week op Evita gereden. En het ging echt fantastisch goed. Echt mega goed. Het gaat weer regenen. Maar dus mijn moeder die zegt, joh, ik vind het wel echt heel erg leuk om een beetje te gaan hobbyen. En heel rustig te kijken aan een halstertje en een lonsje, hoe ze dat blijft doen. Dat bleef ze heel goed doen. Dus ja, toen begon het natuurlijk na anderhalve week wel te kriebelen. Of 2 weken van dat ik zei elke keer, zal ik een zadeltje opdoen? Nee, we gaan het eerst nog eventjes aankijken. Dus nu heb ik toch gereden en het ging fantastisch goed. Dus ze is heel happy. Echt mega happy. Kijk, ze ziet er ook goed uit. Ja, die bult, jongens. Ja, dat blijft gewoon. Dat is nog van de coliekoperatie. Van een tijd terug. Kun je het zien? Ja. Maar als een goudhaantje. Echt, we zijn er super blij mee. Dus daar ga ik natuurlijk ook binnenkort een video over maken. Dat is wel heel erg leuk. Dus dat is het verhaal van Eve Koekepeef. Kom maar, meis. En wie hebben we hier zo? Het is Magic, Kind of Magic. En Magic is nu 5. Shanika de Bruin heeft tijdens de periode dat ik half uit de running lag hem gestart en hem gereden. En nu ben ik hem eigenlijk weer 100% zelf aan het overnemen.
mits Shanika een keer een wedstrijd heeft, dan pakt ze hem weer wat meer over en dan neemt ze hem lekker mee, zodat hij wat leert. Dus dat is hartstikke leuk. Maar dit is zo'n leuk paard. En jullie hebben het misschien gelezen in de titel. Ja. Dat is een beetje bij ons altijd een moeilijk dingetje. Omdat eigenlijk alle paarden we altijd willen houden. Maar we hebben eigenlijk een beetje afgesproken ook. Omdat natuurlijk... we gaan altijd voor de sport. Dus daarom zijn ze in principe niet te koop. Met een bordje hier zo te koop. Hier zo te koop. Nee, jij bent in principe niet te koop. Maar mocht er een goed huisje komen en mochten wij het leuk vinden dat hij daarheen gaat en diegene is er kindsgelukkig mee, dan staan we ervoor open. Nu klinkt het wel heel erg alsof we het eigenlijk echt niet willen. Maar hebben we eigenlijk afgesproken, de jonge paarden die nu op stal komen, mocht daar een goed huis voor komen en het past goed, dan zouden ze eventueel verkocht kunnen worden. Maar in die tussentijd gaan we natuurlijk gewoon voor de sport en ben ik hem nu zet. Eén aan het africhten en hij doet al een wisseltje en een pirouetje. Dus eigenlijk is hij al heel veel verder. Hij kan alleen nog niet zo appiëren. Maar daar zijn we nu hartstikke mee bezig dat ik hem straks gewoon over kan pakken voor de wedstrijd. En dan Z1 kan gaan rijden. En hij doet het echt mega goed. En het is heel comfortabel en ongecompliceerd paard. Dus dat is ook wel lekker dat we nu eigenlijk die jonge paarden, ook al stormt het of regent het of is er een keer een tractor in de slootkant bezig. Dat mijn moeder zegt wacht maar even. En dat ik zeg nee, ze zijn zo braaf. Ik ga gewoon rijden. Dus kijk, Magic die wil altijd iets liever buiten blijven. Kom maat. Joe. Vriend, kom. Je mag zo weer naar buiten. Nou, dan gaan we natuurlijk eventjes de volgende weer opnieuw voorstellen. Lukie. Luc met L-U-C, zoals ik dat altijd zeg. Dit is echt grappig, stal. Deze is ook zo leuk. Deze is nu 4. Ja, tegen je billen aan. Hupsakee. Wel blijven opletten. Ach, ventje. Nou, zie jij schrik niet heel erg. Hij is niet onder de indruk, laat ik het zo zeggen. Kom eens. Ja, ik denk, nou kijk ik maar. Maar deze is 4. En deze is ook zo leuk. Net als Magic. Elke dag gewoon lekker ongecompliceerd rijden. Deze doet ook al een wisseltje. Ja, ook een talentje, hè. Nou ja, deze is ook een beetje in het schuitje van... als ze blijven, heel graag. Ga ik lekker mee aan de slag. En wedstrijden rijden. En mocht er iemand zo'n paard zoeken die een 5-sterrenhuisje kan bieden, dan verdient hij alle aandacht die hij ook heel graag wil. Maar kijk dat bekkie. Hij is zo leuk. Nou, over deze spetter. Deze heeft natuurlijk geen introductie nodig. Het is Diano. En de spetter van stal natuurlijk. Hij gaat nu lekker naar buiten met zijn vriendin Evita. Ja. Ik moet zeggen, Diano is een hele tijd niet helemaal zichzelf geweest. Eigenlijk na mijn zwangerschap en na mijn beenbreuk heeft hij ook heel eventjes een klein beetje... Oh, we gaan hierheen. Gekwakkeld. En eigenlijk helemaal niks ergs, maar hij was gewoon zichzelf niet. Hij heeft ook een hele tijd gehoest en dat ging dan elke keer op en af. Dat het een paar dagen eigenlijk helemaal over was en dan eigenlijk weer terug. Toch ook naar de dierenarts geweest en even bloed laten prikken. En toen bleek toch dat hij heel eventjes van het stro af moet. En toen was eigenlijk na 2 dagen al zoveel verbeterd. Dus toen heb ik het rijden ook weer opgepakt. Kom eens. Weer opgepakt. Maar elke keer mijn moeder zei ook van joh, hij is gewoon niet zichzelf. En dat heeft echt wel heel eventjes geduurd. En zeker toen ik wat intensiever met hem bezig was, merkte ik echt wel dat hij weer Dianootje... Nou, kom nou even alsjeblieft. Dianootje werd en weer meer zin had in het werk. Maar nog steeds. Elke keer net dat we zeiden, wat is er nou met de paard aan de hand? En toen dachten we dat hij ook best wel een beetje misschien heimwee naar mij zou hebben gehad. Want ik ben natuurlijk echt een periode een beetje van stal weg geweest. Kijk, daar staan ze hoor, Jut en Jul. Te kijken van, en nu? Ja, hoi, komt zo aan, vrienden. Maar, hoe heet dat? Dat hij een beetje heimwee naar mij heeft gehad. Want wij zijn natuurlijk echt een team en hele goede vriendjes. En ja, ik ben natuurlijk gewoon een beetje afwezig geweest. Ik kon daar ook niks aan doen. Morgen! Joe! Beesties! Maar nu zijn we weer helemaal back on track. En hij loopt echt gigantisch goed. Is zo leuk. Dus het is eigenlijk jammer dat nu met corona weer wat wedstrijden uitgeschreven zijn. Want ik had ook internationaal opgegeven. Maar... nou kregen we van de week een berichtje dat die
helaas niet doorging. Ho, ingezoomd even opnieuw. Nee, die kant op, ja. Dat die helaas niet doorging, want ik ben wel heel erg benieuwd hoe het op wedstrijd zou gaan. Maar ja, aan de andere kant kunnen we nu wat langer dooroefenen. Oh, mijn vader die gaat weer bezig met de bladeren. Ja, op een boerderij ben je echt nooit klaar. Het ziet hier wel prachtig uit. Maar het is gewoon 7 dagen in de week keihard werken. Lekker bezig, pa. Hij kijkt me aan, zo van... Ja, het is zondag. Kijk, Koen is er ook nog steeds. Hè, Koen? Oh ja, en Bobby heb ik ook nog wat over te vertellen. Bobby, kom eens. Kijk, Bobby is geopereerd aan zijn pootje. Want die hing er maar een beetje soort... Ah, ja, Bobby houdt er niet van als er wild gedaan wordt. Maar kijk, hij heeft een kaal pootje. Hij is geopereerd aan zijn knietje. Want die... Hoe heet dat? Die hing er maar een beetje soort half bij. Dus we waren naar de dierenarts geweest. Toen moest ze geopereerd worden. Want zijn knieschijfje ging er elke keer naast. En kijk. Als nieuw. Een geoliede machine, die Bobby. Hé Bob? Gaat weer helemaal goed, hè? Koen gaat straks naar zijn ouders. En neemt die kleine mee. En eigenlijk zou ik ook meegaan. Maar ik zei ja, vandaag heb ik eigenlijk tijd om een video op te nemen. En te editen, want morgen is er weer van alles aan de hand. En hij moet natuurlijk, nou moet niet, maar ja, hij moet wel om 7 uur online staan. Dus ja, dat uitje gaat nu niet door. Dus ik denk, voordat die kleine weg is, met Luc is ook heel veel gebeurd, veranderd. Hij kruipt, hij staat, hij doet van alles. Hij is wild, hij is leuk, hij is gezellig, hij is geweldig. Dus ik dacht, laat hem nog eventjes zien. Maar jij wil weg, hè? Ik ga weg. Ja, kijk even. Jij kan niet weg nu. Maar ja, hij is in slaapstand. Oh, heb zijn nieuwe truitje aan. Kijk hoe groot hij is geworden. Zoals ik zei, 7,5 maand. Zo lief. Hij is zo leuk, zo lief. Maar ja, hij lijkt op zijn moeder, hè? Ja. Zo, er is iemand wakker. Gezellig. Oh, ga je staan? Kijk, hij staat gewoon nu. Gaat zo snel. Hou je niet bij, joh. Hè? Kijk, daar is papa. Die gaat jou meenemen. Maar je wil bij mama blijven, hè? Jij wil lekker bij mama blijven. Mag? Nee, gezellig naar opa en oma, hè? Ja. Oh, hij is heen. Ja, ik ga hem eventjes kijken of hij wat trucjes wil laten zien. Laat eens even je... Laat jij je skills eens zien. Hi. Kom eens. 1, 2. Hup, hup, hup. Uitgestrekte draf. Goed zo. Goed zo. En nu? Oh. Nou ja, je zit gewoon... Goed zo, knul. Hij ziet gewoon een speeltje daar. Jij bent bij de hand, hè? En nu? Helemaal blij. Alleen kijken of hij nog gaat zitten. Oh. Dit vind jij niet leuk. Voordat hij weggaat. Hij stopt het speelgoed in de plant. Nou jongens, dit is dus heel de dag gewoon hetgene waarvan we denken. Dit is schattig, dat is schattig. Alles is leuk en schattig. Hé, lieverd. Joe. Liefie, kom eens. Oh, voorzichtig hè. En zitten. Goed zo, knul. Wat knap. Laat jezelf zien zonder fippie. Laat zien hoe knap je bent. Luc, kijk eens naar mama. Hallo, dat is papa. Papa gaat jou meenemen. En daar is de Woofie. Hij is helemaal gek op Kenzo. Kiekeboe. Hoi. Wil je deze? Deze niet vergeten, hè? Nee, pak hem maar. Zelf pakken. Alsjeblieft. Zo, hé.
Nou, dan zie ik je zo weer, ja? Je oortje zit dubbel. Doei, schat. Wat ook wel leuk is om te laten zien, is dat ik de zaalkamer een beetje heb aangekleed. Kijk, allemaal mooie foto's van Made by Jessie. Die is dan van heel vroeger van Digishots. Dat is Kevin en we vinden Luc daar heel erg op lijken. Dus ik vond het wel leuk om die foto hier te hangen. Dat is Ucento, Azurootje, Evita. En natuurlijk deze. En hier zo zie je een mooie foto van Perfect Date. Nou, hier zo. Die heeft iemand gemaakt. Die kreeg ik als verrassing opgestuurd. Natuurlijk deze. Elke dag is dat weer leuk om te zien. En een beetje inspiratie, motivatie. En hier natuurlijk gewoon de hoofdstelletjes. Trouwens, dit hoofdstel wil ik wel eventjes vertellen. Dit is het Pristec V Sport hoofdstel. En ik heb hier al wat meer over verteld. Want dit is het hoofdstel natuurlijk met die 12 anatomische eigenschappen. Dit is het enige hoofdstel wat zoveel anatomische eigenschappen heeft op de wereld. En ik rijd Magic op dit moment hiermee. En heel veel gevraagd werd van nou, is deze ook bitloos te koop? Dat is er nog niet. Wel Stange Trends zijn ze mee bezig. En een heel belangrijk feitje wat ik nu eventjes moet vertellen. Is dat dit hoofdstel goedgekeurd is door de KNS om officieel mee op wedstrijd te rijden. De reden dat dat nog niet was is omdat ze deze clipjes hebben aan het hoofdstel. Even kijken, hier heb je zo'n clipje. En om de neusriem te bevestigen heb je ook een clipje. En daarom was het eigenlijk dat je er niet officieel in de wedstrijden mee mocht rijden. Maar dat is nu allemaal goedgekeurd en is helemaal open. Dus dan weten jullie dat. Dus dan kunnen jullie eventueel nu. Ik wist dat dat nog een beetje een drempel was om dit hoofdstel uit te proberen of aan te schaffen. Maar die drempel is nu helemaal weg. Nou, dat was het weer voor vandaag. Ik hoop in ieder geval dat jullie het leuk vonden. Het was een beetje een korte bijpraatvideo. Waarom zit je mij te happen? Vind ik niet leuk. Korte bijpraatvideo, maar zo zien jullie weer eventjes hoe het vanaf nu een beetje allemaal gesetteld is. En wat jullie vooral gaan zien. Met welke paarden. En kijk, Magic staat heel lief te kijken. Ben je het vies aan het maken buiten? Ja. Nou, dat ruimen we morgen weer op. We gaan nu lekker van de zondag genieten. En in ieder geval doe een duimpje omhoog. Vergeet niet te abonneren als je nog geen abonnee bent. Want vanaf nu komen er alleen maar hele leuke video's. En over Evita wil ik filmen. Ik wil wat meer van Luc laten zien. Niet deze Luc, ook deze Luc. Maar baby Luc. Dus nou, ik zou zeggen abonneer zodat je niks meer mist. Desnoods doe je het belletje aanklikken voor degene die dat niet weet. Dan krijg je een kort berichtje op je telefoon als er een nieuwe video geplaatst is. Maar ik probeer gewoon weer elke maandag om 7 uur video te plaatsen. En zo niet, zal ik dat op Instagram eventjes aankondigen. En de reden daar natuurlijk bij. Want als het niet lukt, heeft dat echt een reden. Dus in ieder geval bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer. Laat even in een reactie achter onder deze video wat je heel graag nog zou willen zien. En dan zou ik zeggen tot volgende week.